belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gistermiddag kwamen de eerste vaccins voor het Caribisch deel van het Koninkrijk aan op Aruba en Bonaire. Curaçao verwacht vandaag de eerste vaccins te krijgen. En ook op Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba is men klaar voor de vaccinatieprogramma's. Curaçao krijgt volgens planning vaccinaties van het merk Pfizer. Die moeten bewaard blijven bij een temperatuur van min 80 graden Celsius. Dat betekent bijzonder vervoer. De vaccins worden gebracht met vliegtuigen van KLM. In dezelfde brief zegt minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok dat Nederland geen geld aan het Venezolaanse regime heeft gegeven in de afgelopen jaren. Het enige geld dat richting Venezuela is gegaan vanuit Nederland is voor organisaties als UNICEF, zo zegt Blok. Er wordt samengewerkt met organisaties die strijden voor meer democratie en betere levensomstandigheden voor de mensen in Venezuela. Ora você cabe trem, automaticamente botem roupa e hamburger. E se você gosta de pão, escorre saber. Escorre Isafet. E tem roupa e fibra. Esta do nabo energia beco para perder e tem proteína para regenerar o músculo. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. De Nederlandse regering heeft er bij de Venezolaanse regering op aangedrongen om de zaak van 5 Curaçaose vissers snel voor de rechter te brengen. Dat heeft minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok laten weten in een brief aan de Tweede Kamer. De 5 mannen zitten al bijna een jaar vast in Venezuela nadat ze waren aangetroffen in Venezolaanse wateren. De autoriteiten hebben als aanklacht gesteld dat ze illegaal in hun wateren verbleven en mogelijk schuldig zijn aan goederensmokkel. Het gaat om 4 Curaçaoënaars en een Venezolaan met een verblijfsvergunning. Nederland heeft gevraagd om een eerlijke rechtsgang en humane detentieomstandigheden. De situatie in de gevangenis waarin ze verblijven noemt minister Blok slecht. In dezelfde brief zegt minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok dat Nederland geen geld aan het Venezolaanse regime heeft gegeven in de afgelopen jaren. Het enige geld dat richting Venezuela is gegaan vanuit Nederland is voor organisaties als UNICEF, zo zegt Blok. Er wordt samengewerkt met organisaties die strijden voor meer democratie en betere levensomstandigheden voor de mensen in Venezuela. Volgens Anthony Gaudet, huidig lid van de partij CEM, moet het Curaçaose parlement meer moeite doen om ervoor te zorgen dat er daadwerkelijk een kinderombudsman op Curaçao komt. De zaak wordt niet goed aangepakt door het parlement, zegt Gaudet, en de huidige ombudsman wordt niet met voldoende respect behandeld. Hij vraagt het parlement om de zaak serieus aan te nemen en ervoor te zorgen dat Curaçao eindelijk een kinderombudsman kan krijgen. De directie van Aqualectra heeft ontkend dat sabotage er de oorzaak van is dat Curaçao eind vorig jaar te maken kreeg met 3 langdurige blackouts. Daarmee reageert het bedrijf op berichtgeving in de media. Aqualectra stelt op haar beurt dat er 2 onderzoeken worden verricht, 1 vanuit het bedrijf zelf en 1 vanuit de overheid. Voor beide onderzoeken kan volgens Aqualectra niet de conclusie worden getrokken dat er sprake is geweest van sabotage. De Curaçaose politie heeft gisteravond een 23-jarige man opgepakt op de Schottegatweg West. Hij had 36 pakketjes marihuana in een schoudertas die hij bij zich had. De arrestatie vond plaats rond 1 uur 's ochtends. Curaçaoenaar was daarmee op straat na het ingaan van de avondklok. Volgens de politie wordt er nog steeds veel gecontroleerd en blijft het risico heel groot dat mensen die zich na het ingaan van de avondklok op straat begeven worden gecontroleerd. Welcome to the Greenhouse Curaçao restaurant. Here at the Greenhouse Curaçao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.